Vrijdag in Lang Leven de Liefde. Benita doet haar best om Pascal aan de praat te krijgen. En je mag me ook vragen stellen, Pascal. Oké. Maar het moet voorlopig allemaal vanuit haar komen. Kunnen we misschien nog wel wat doen? Ik heb een paar ideetjes. Mm-hmm. Kinderspelletjes of mozaïeken. Maar maakt het niet uit. De date van Ants en Matthijs lijkt na de eerste verlenging volledig in te dutten. We gaan even een spelletje doen dat je dan niet in slaap valt. Maar dan kun je ook zeggen van, hey, zullen we even een spelletje gaan doen? Dan sta ik wel op. Dat had ik dan misschien moeten zeggen. Dat is een optie, maar een onverwachte ochtendkus zegt zoveel meer. Kom jij lekker vannacht? Ja. Naast me liggen? Ja. Dit is Lang Leven de Liefde. Wat maakt dat de wereld draait? Wat maakt dat de dagen van goud zijn? Wat schrijft ieder lied? De mooiste verhalen. Lang leven de liefde is vrij. Ans en Matthijs zijn in een paar dagen tijd steeds closer geworden. De liefde heeft hen dichter bij elkaar gebracht. Met als ultieme beloning voor Matthijs een upgrade van bank naar bed. En daar was hij hard aan toe. Lekker geslapen? Ja, een paar uur heb ik goed geslapen. Oh. Ik heb vannacht alle variaties meegemaakt. Van snurken van jou. Ach, jeetje. De hele fanfare is langs gegaan. Wat erg. Het was echt... Je begon... Nou, fijn dat je erom kon lachen. Ja, natuurlijk. Oh. Ja. Had jij nog ideeën voor vanochtend vandaag? Niet echt. Onze laatste ochtend. Ja. Uit het ontbijt. Nou, het is smakelijk. Ja. Ik gebruik vaak een aforisme van Herman Hesse. Van geluk is liefde. Wie kan lief hebben, is gelukkig. Oh ja. Benita heeft geen levensmotto meegenomen. Wel een pot lijm en kapotte tegels. Misschien dat Pascal al knutselend wat inspiratie kan opdoen om zijn date te versieren. Maar Pascal, wat zou je doen als je, als je dan een dame in de kroeg tegenkomt en je vindt haar aardig en er komt een gesprekje op gang? Hoe dan verder? Als je denkt, oh, die is wel leuk, joh. Wat doe je dan? Doe ik dan? Ja. Ik probeer interesse te wekken en... Wat bedoel je? Dan zou ik sowieso een date proberen te plannen, hè? Ja? Een leuk, gezellige date. Maar je kent haar net in de kroeg, hoe doe je dat dan? In ieder geval sowieso even wat drinken aanbieden. Maar ja, de meisje hoeft niks te drinken, en dan? Dan? Staat op het punt om weg te gaan. En jij denkt... Oh. Zou ik toch nog even snel even telefoon om proberen te scoren? Kijk, ik dacht al. Hoe ga je anders die date plannen? Hey. Sowieso even telefoon scoren. Dat is niet heel erg onbelangrijk. Of ja, de app is makkelijker als... Dus, dan heb je de telefoonnummer? Nee, ga ik meteen zo snel mogelijk actie ondernemen. Ja? Ja.
Ja, gewoon berichtjes sturen. Oh, ja, ja. Heb je misschien zin om een keer samen naar de sauna gaan of zo? Eerste date, echt waar? Zo. Ready? Wil ik een frisse fruit toch? Ja, fruit heb ik al gehad. Dus, ja, dus. En nu fris. Wat willen mensen nog meer? Nou ja, jou erbij bijvoorbeeld. Dat heb je toch al. Heb je toch al. En ik heb lekker jouw luchtje op. Oh, wat heerlijk. Je mag zo even komen snuffelen. Ja, ik kom aan je ruiken hoor. Nou, dan zullen we aan je ruiken. Waar ben je? Nou, ik heb hier gespoken. Ruik je het? Ja, lekker. Goed snuffelen? Ja, ja, ja. Zo, wil je nog wat? Ik lust nog wel een kopje koffie. Nou, dan ga ik er twee maken. Het laatste kopje koffie. Ja? Ja. Oula. Ja, we zijn er bijna. We zijn er bijna, maar nog niet helemaal. Goed. Alles goed? Ja. Ja? Ja. Goeie ervaring geweest, hè? Nou, het is geen goede ervaring. Het is een geweldige ervaring. Met het best. Nou, zo mag ik het horen. U begint het echt, hè? Pascal zou zijn date normaal gesproken meteen meenemen naar de sauna. Is dat wat er de afgelopen 24 uur is misgegaan? En kan hij dat nog rechtzetten? Of legt hij het initiatief weer bij Benita? Ik wil graag weten wat jij daarvan vindt, wat jij van mij vindt. Wil je verlengen of niet? Nou ja, ik twijfel een beetje. Maar ja, ik denk dat ik mezelf nog niet helemaal heb laten zien wie ik ben. En ik denk ook dat jij je eigen niet zelf hebt laten zien, zoals je bent. Dus als het aan mij ligt, dan wil ik wel nog mijn 24 uur verlengen. Om elkaar beter te leren kennen? Ja, ik wil het gewoon graag een kans geven en met 24 uur verlengen. Wat had je dan meer willen doen? Of denk je dat er dan nog in zit voor jou, van jouw kant uit? Ik ging je gewoon steeds aardiger te vinden en steeds leuker. En, ja, en dat vind ik heel erg belangrijk. Dus ja, daarom wil ik gewoon, ja, ik wil het gewoon een 24 uur de kans geven. Mooi gezegd. Ja, ik snap jouw overweging wel. En zelf heb ik gewoon laten zien wie ik ben. Daar zit niet veel anders tussen, onder. Okay. Dit is wel wie ik ben. Ja, ik ben volgens mij wel redelijk mezelf geweest. Ja, okay. Of jij jezelf nog niet hebt laten zien. Goed, ook daar is geen dingen zo van. Nee, daar kun je niet over horen. Nee, maar ja, ik denk dat ik toch wel een goed beeld van je heb. In die zin van het... ik zal het dan maar zeggen. Ik wil liever niet verlengen. Ja. Omdat... ik wil dingen mis eigenlijk, zeg maar. Nee, dat kan het meer het initiatief nemen. Meer keuzes maken. Ja, dat vond ik eigenlijk wel jammer, maar goed. Laat maar, weet je. En verder, dankjewel. Ja. Voor een leuke, goede tijd. Jij ook bedankt. Ik wil spullen pakken. Precies, ga ik mijn spullen pakken. Okay. Nou, Pascal, hartstikke bedankt. Ja, het was leuk. Ja, bedankt voor de gezelligheid. Ik vind ze allerbest, natuurlijk. Okay. Een leuke liefde. Doei. Bedankt, succes. Doei. Doei. Benita maakt ook deze keer weer zelf de beslissing en gaat zonder partner naar huis. Pascal heeft gewoon wat meer tijd nodig om op gang te komen. Ben jij in staat om hem zonder keuzestress door die eerste 24 uur heen te slepen? Meld je dan nu aan. Voor Ans en Matthijs had deze date niet mooier kunnen eindigen. 5 dagen lang genoten ze van elkaar en het lijkt erop dat ze daar voorlopig nog niet mee willen stoppen. Ik ben ontzettend blij dat ik dit avontuur ingegaan ben en... Ik vind het prachtig dat ik jou tegengekomen ben. Dankjewel. Echt heerlijk dat ik dit nog mee mag maken. Dat is eigenlijk wat ik zeggen wil. Ja, ja. Ik had me wel gered in mijn eentje. Maar ik vind het veel leuker om samen met jou nog dingen mee te gaan maken. Ja, ja, ja. Juist door te praten en een keer een strubbeling te hebben. Nou, is dat heel goed? Die was eigenlijk niet leuk op dat moment. Nee, maar dat is goed. Maar het was heel leerzaam eigenlijk. Ik vind het heerlijk, een arm om me heen, weet je. Dat, je bent toch 10 jaar alleen en dan is dat toch wel heel waardevol en warm als je zoiets hebt. Ja, we hebben eigenlijk een hele mooie boodschap aan de wereld. Dat je gewoon het op latere leeftijd toch niet ongelukkig hoeft te zijn. Als je elkaar kan vinden. Ja, ja, ja. En dat hebben we goed gedaan. Ja.
Nou ja, ik vroeg me af of jij zin hebt om nog een weekendje met mij in een hotel te gaan. Dat lijkt me enig. Dit, zal ik het even voorlezen? Ja, doe dat. Lieve Ans en Matthijs, gefeliciteerd met jullie vijfdaagsverblijf. Samen zijn jullie een prachtig plaatje. Daarom mogen jullie naar Fletcher Hotel Doorwerth Arnhem. Oh, Doorwerth. Oh, leuk. Mooie omgeving. Ja. Op de Veluwe kunnen jullie tot rust komen en bovendien schitterende herfstfoto's maken. Oh, kijk. Neem je fotocamera maar mee, Matthijs. Geniet van een romantisch weekend en proost op de liefde. Lieve groet, het team van Lang Levende Liefde. Nou, lang leven de liefde. Bedankt. Wat een schitterende match. En inderdaad een mooie boodschap voor iedereen die alleen is, jong of oud. De liefde is altijd aanwezig. Je moet gewoon blijven zoeken. En vooral kijken naar lang leven de liefde. De 59-jarige Margriet heeft dat ook gedaan en zag opeens Eve voorbij komen. Precies het soort man dat ze zelf na 8 jaar zoeken nog niet had gevonden. Ik heb gereageerd op Eve omdat ik het een aantrekkelijke man vond. Hi. Hallo. Ik vond hem open, ik vond hem gevoelig. Ik vond ook wel een beetje van iemand waar je tegenaan gaat knuffelen. Dus ik had wel gelijk zoiets van, hoe superleuke man is dat? Dus hij heeft dat gevoelige, dat kwetsbare, daar hou ik van. Ik zit in een herstelperiode van een drankverslaving. Dat is nu een jaar geleden dat het gewoon echt weer verkeerd ging. Ik ben eigenlijk nu pas de normale Eve. Ik hou van kwetsbare mannen. Ja, ik beschrijf hem bijna als de ideale man. Het kan alleen maar tegenvallen. Oh, ik hoop echt zo dat het een klik is. En ik hoop echt dat hij verliefd wordt op mij. En dat we dan niet meer van elkaar zijde afwijken. En dan kan hij met me mee naar mijn huis in Italië. Hoe romantisch is dat? Ik heb er echt zin in. Ik heb er echt zin in. Serieus. Ik geloof je meteen en hoop dat Eve al snel net zo enthousiast is over jou. Want hij weet wel dat er iemand op hem wacht, maar heeft geen idee wie dat is. Dus die koffer is niet meteen gepakt voor een enkeltje Italië. Nou, daar kom ik dan hoor. Hallo. Hi. Hi. Ik kreeg vreselijk een slappe lach. Ik kan er niks aan doen. Nou, jij bent waarschijnlijk zenuwachtiger dan ik. Helemaal niet. Ik ben dat nou in het echt natuurlijk. Ja, maar ik weet toch. Ja, daarom. Ik weet toch. Dan moet jij toch zenuwachtiger zijn? Ja. Ik ga me elkaar even voorstellen. Hi, ik ben Eve. Hi, Margriet. Hi. Welkom. Ik heb een klompvoetje. Vind je dat erg? Hoezo is dat erg? Ik ben alcoholist. Of dat was ik. Ja. Geen alcohol, hè? Nee, natuurlijk niet. Proost. Margriet. Eve. En wat drink ik nu? Limonade. Maar zonder alcohol. Hoe is met jouw alcoholding? Wat drink jij gewoon? Of, Nee. Ik drink helemaal niet. Ik lust hartstikke graag alcohol. Uh-huh. Maar ik kan er helemaal niet tegen. Ik krijg koppijn van, ik ga ervan dromen. Alcohol is gewoon vergif, klaar. Dat is het ook. Het is gewoon vergif. Ja. Oh ja, ik heb een cadeautje voor je meegenomen. Dit is voor jou. Oké, daar gaat-ie. Lieve blind date, leuk dat je mij hebt uitgekozen om samen een date te hebben. Stoer ook, want het is best spannend. Wees jezelf, want ik ben ook maar Eve. Veel plezier, Eve. Nou, Eve, ik kan niet anders dan mezelf zijn. Moet ik hem uitpakken? Ja, natuurlijk moet je hem uitpakken. Daar zit je ook klaar in. Ja, nee, maar er zit nog meer in. Want er was nog een akkefietje hier, die ik heb gehad met de vorige. Akkefietje? Nou, niet akkefietje, maar ik lag hier op de bank. Kan je dat nog herinneren? Ik heb oordopjes meegenomen. Nou, ik heb ze dus ook voor je meegenomen. Nee, echt waar? Ja, tuurlijk. Ja, ik ga bovenop je zitten, joh. Dat kan ook natuurlijk. Dat gaat wel lekker zo. Doe Nicole ook zo'n vrolijke date, want deze 41-jarige managementassistent uit Almere loopt al een tijdje alleen rond. Ik ben single sinds 2008, dus dat is nu 12 jaar. Nou, ik had het toevallig laatst over mijn vriendin. Van waarom ben ik nou single? En dan ga je toch aan jezelf denken van oké, wat is er dan mis met mij? Ben ik niet mooi genoeg? Ben ik niet lief genoeg? Wat is er, wat er mis is met mij dat een andere man mij niet wilt? Er zijn wel mannen die mij willen, maar die ik niet wil.
heb mijn leven goed op een rit. Ik heb een eigen huis gekocht in mijn eentje. Ik heb een auto. Ik heb leuk werk. Ik heb leuke vrienden. Maar aan de andere kant heb ik wel weer een man nodig. Want ik wil gewoon ook gewoon lekker op de bank zitten. Lekker bij hem kroelen. Als we een filmpje kijken. Ik hou van iemand die emotioneel ook open kan zijn. Dus die ook leuke dingen wil doen. Open staat om iets te proeven wat hij nog nooit heeft geproefd. Dus niet zo'n boerenjuinlul die zegt van nee, ik eet geen spruitjes, want dat vind ik zo smerig. En dan niet eens de moeite neemt om een hap te nemen. Mijn idee van romantiek is dat ik naakt op de bank zit en mijn favoriete eten, sushi. Ja, gewoon genieten van elkaar en van het uitzicht. Ja. Dat klinkt als iets om naar uit te kijken, als het tenminste lekker klikt met Jeffrey. Hij werkt als coach en heeft een zoon van 25, maar een vaste partner is voor hem al dik 20 jaar geleden. Ik denk dat ik redelijk in de markt ligt. Ik ben wel soms een beetje blind, weet je, dat ik van andere mensen moet horen dat er met me geflirt wordt. Het is niet alsof ik wanhopig ben of zo, weet je. Ik ben wel iemand die houdt van warmte en dat mis ik nu. Weet je, alleen thuiskomen is ook maar alleen thuiskomen. Ik ben 100% gentleman. Een gentleman die heeft aandacht voor wat iemand zegt en iemand voelt. Houdt deuren open, tilt er over plasjes, trekt de stoel naar achteren. Gewoon attent zijn, weet je. Niet alleen maar denken aan jezelf en jouw eigen behoeften. Mijn ideale partner, een wereldburger, weet je. Iemand die open-minded is, weet je. Niet alleen maar refereert naar hoe zij is opgevoed, maar ook nog kennis heeft van hoe dat in de rest van de wereld eraan toe gaat. Ik vind juist de mensen mooi met al hun kleine imperfecties, zo moet ik het even zeggen. Hallo. Hallo. Hi. Leuk je eindelijk te zien. Hi, Jeffrey. Hi, Nicole. Hi, Nicole. Super. Ja. Oh, heb je zelf lopen bakken? Yes, ik denk, weet je, even lekker zitten kletsen, wat eten. Wat goed, hé. Ja, dankjewel. Een man die kan bakken. Ik doe mijn best. Ja, je weet het nog niet. Eerst even proeven. Ja, maar eerst even proeven, maar dat komt wel goed. Als hij is met liefde gemaakt. Precies. En als hij er net zo lekker is als hoe hij eruit ziet. Ja. Wat leuk. Ja, ik heb ook wat voor jou mee. Ja, ik ben altijd van... de armband die ik dus in gedachten had, die was op een gegeven moment footsie. Oké. Toen dacht ik, ja, dan is hij waarschijnlijk niet voor jou bedoeld. Nee. Oh, zo kijk je ook tegen dingen. Ja. Oké, nice. En toen heb ik kralen gehaald bij mijn vriendin. Ja. En ik heb hem zelf gemaakt voor je. Alsjeblieft. Dankjewel. Ik ben nou wel heel nieuwsgierig. Oh! Ja. Oh, deze is wel heel tof. Ja. Hey, wauw. Super, dankjewel. Alsjeblieft. Echt. Oh. En wat ruikt je lekker. Dankjewel. En ik heb een wierookje meegenomen. Dit is mijn favoriete geur. Oké, super. Proost op onze 24 uur. Yes. Echt. En jij, kids? Nee, geen kids. Ik wil wel nog heel graag kinderen. Ja. Dus het klokje tikt. Ja. Je voelt je eyeliders gewoon echt schreeuwen van ik wil zaad. Weet je wel? Liever een relatie met een jonge of met een oude persoon? Ik zou het vertellen. Absoluut tussen 50 en 60. Mm-hmm. En ik kan je ook aangeven waarom. Mannen tussen de 40 en 50 zijn haantjes. Die hebben hun penopauze nog niet gehad. Ja. En die willen nog in de smaak vallen bij de jongere dames. Mm-hmm. Zijn alleen maar met seks bezig. Ja. Dus nee. Boven de 60 en je zit op het randje. Ja, ik weet het. Worden het oude kerels. Ja. Ze laten het allemaal hangen. Ja. Ze gaan een beetje kromlopen. Ze worden ook stront eigenwijs. Willen ook niks te maken met moderne technologieën en bedrijven als Facebook, Uber en weet ik veel. Dat is allemaal niks. Nou, dat vind ik echt vreselijk. Ja, dat snap ik. Ga met je tijd mee, alsjeblieft. Ja, daar heb je gelijk. Maar in principe zou je toch uitgaan van een soort van een latrelatie met elkaar op deze leeftijd? Of is dat raar? Oh, ik ben er heel duidelijk in. Zou jij voor jezelf nu kunnen zeggen, ik ben inderdaad op zoek naar een relatie? Waarvoor zitten we hier nu dan? Ja, nee, ik ben dat ook. Aan de andere kant zou je dan nu al moeten praten van hoe gaan we onze relatie invullen? Nou, dat vind ik best wel een realistische vraag, hoor. Ja, dat is ook wel zo. Gaan we latten? Gaan we... Nou, zeg het maar. Nou, ja. Nee, ik ben heel duidelijk over. Ik ga niet voor een latrelatie. Ik haat het. Ja? Als ik gek ben op iemand, wil ik bij iemand zijn. Ja, dat snap ik. That's it. Ja.
op het moment dat ik voor iemand ga, dan wil ik bij iemand zijn. En ja, als ik niet 24 uur of 5 dagen of 5 weken bij iemand kan zijn, is er toch geen goede relatie? Je zou op een gegeven moment kunnen zeggen van ja, maar er zijn toch af en toe wel eens een paar dagen in de week dat ik denk van nou, nou ik dan ga toch jij boven zitten en ik beneden. Kom op man, doe normaal. Ja. Ik ben 59 man, kom op. Ik ga niet proberen. Proberen is mislukken. Nee, we gaan ervoor of we gaan er niet voor. Ja. En dan is het de bedoeling dat jij mij gaat verzorgen als ik dement ben. En ik ga jou verzorgen als je dement bent. Dat is mijn uitgangspunt. Want anders kan ik liever beter alleen blijven. Ja, dat heb je gelijk. Weet je wat? Gewoon even zo. Mag toch? Tuurlijk. Niet eromheen lullen, maar vol met de feiten op tafel. Nicole houdt er ook wel van. De stand van haar eierstokken is inmiddels bekend, maar daarmee is Jeffrey er nog niet. Mannen, die kijken meestal hierna. Ja, het maakt me ook wel onzeker. Dus ik ben pas geopereerd, want ik heb een borstverkleining gekregen. Oké. Het doet allemaal nog een beetje pijn. Is oké. Maar is het toch groot te zwaar? Had je er last van? Ze waren te zwaar. Ja. Ja, er is best wel van afgehaald. Er is bijna een hele kip afgesneden. Oh echt? Jeetje. Ja. Eerste week heb ik alleen maar gehuild. Want het eerste wat ik zei ook... Oh mijn god, je hebt er te veel afgesneden. Oh, echt? Ja. Het zijn nu gewoon kleine, nou niet eens appels. Nou. Ja. Dat was het eerste wat ik zei. Toch knap dat je die stap hebt gezet dan. Ja. Oh ja, dan heb ik nog een vraag voor je. Ah ja? Vergelijk deze date met je voorgaande. Nou, absoluut niet. Dat staat niet, staat er niet. Echt? Maar als ik hem nou... Nou, zal ik het nu vast vertellen. Ja, maar. Veel beter. Ja, maar dat weet je toch nog niet? Ja, ik zie je toch. Je bent een leuk wijf. Ja, ik vind jou ook leuk. Ik heb wel zin om jou gewoon veel beter te leren kennen. Ik moet ook eerlijk zeggen, hoe vaker en hoe langer ik naar je kijk, hoe meer ik me aangetrokken voel. Ik vind je gewoon een leuk wijf. Dat zei je de vorige keer ook. Morgen is Eve wel een veilige investering. Ik heb eigenlijk alleen maar relaties gehad die me heel veel geld hebben gekost. Mm-hmm. Dus waar ik niet op zit te wachten, is een nieuwe relatie met financiële problemen. Mm. Ik wil geen troubles, snap je?